Hallo, er zijn twee zones dat ik het liefst met éénzelfde filler behandel. En dat is de lappen, wederzijds als ze te diep zijn, en de jukbeenderen. Behalve als iemand al een beetje een mooie vorm van de jukbeenderen heeft, dan gebruik ik waarschijnlijk andere soorten fillers die minder volume geven. Maar voor mensen die echt volume tekort komen in de jukbeenderen en volume tekort komen in de slapen, dan ga ik absoluut voor de Restylane Volline. Prachtig, het voelt heel goed op, je merkt er niks van daarna en het heeft gewoon een hele lang effect. Het kan 2 jaar of langer zijn. Prachtig product. Love it.